Zowel Darius Labanauskas als Jamie Hughes. En zoals we alle acht herenwedstrijden van vanavond gaan meemaken. De winnaar zien we morgen terug. De verliezer kan zijn koffers pakken. En die zien we dan wellicht volgend jaar weer terug. Interessant duel tussen de geplaatste Darius Labanauskas. Hij is de nummer 7 van de plaatsingslijst. En Jamie Hughes, die toch misschien ook wel verwacht werd om wat hoger te staan op die plaatsingslijst. Maar dat is niet het geval. Hij staat op de ranglijst van Zuiderduin. Niet bij de beste 8. En dan is die dus ongeplaatst. Thank you, ladies and gentlemen. First luck is Darius to throw first game on. Darius Labanauskas, hij gaat beginnen aan deze partij. Nog altijd best of 9 legs. Je moet er 5 winnen om naar de volgende ronde te gaan. Twee mannen met een rustig tempo. Het is vergelijkbaar aan elkaar. 86. Beide mannen zaten in de pool met de Nederlander Martijn Kleermaker. Kleermaker had in beide partijen kansen. Kwam in beide partijen op voorsprong. Maar kon het niet afmaken. Terwijl we hier links de inmiddels ex-voorzitter van de Nederlandse Dartbond zien. Tegenwoordig lid van het bestuur van de Wereld Dart Federatie, Simon Timmers. Hij is een avondje naar Egmond aan Zee gekomen. 152 voor Jamie Hughes. Had 2x20 nodig. Maar ziet ook dat Labanauskas nog op 104 staat. 55. Dus had hij hier wel een trippeltje willen gooien. 104 voor Labanauskas. Finish weg. Omdat hij begint met een enkele 5. Het is voor de eerste leg. Triple 19 en tops voor Jamie Hughes. Kan hem die eerste leg brengen. Triple 18 nu. En dubbel 12. 73. Die gooit hij dan niet. Darius, you require 68. Dan komt Labanauskas terug voor 68 om zijn eigen leg alsnog te houden. Dubbel 4. Over het algemeen zijn de dubbels goed bij Darius Labanauskas. Daar laat hij niet zo heel veel liggen. Als het ergens misgaat is het meestal op zijn scores. Bij Hughes is het eigenlijk andersom. Die mist nog wel eens een dubbeltje hier of daar.45. Nou, de trippels vallen nog niet heel erg gemakkelijk in deze leg. Het is voor Darius de tweede keer dat hij meedoet aan de Finder Darts Masters. Vorig jaar maakte hij zijn debuut.
Hughes die heeft wat meer ervaring met dit toernooi. Hij heeft ook ervaring met het halen van de laatste dag. Immers, Hughes won dit toernooi. 83, Jamie Requal 118. 118 voor de Engelsman. Triple 20 begonnen, 18 en tops. Voor de 1-1. Die gooit hij niet, maar hij komt er zo dadelijk voor terug. Ja, 2014 was het jaar waarin Jamie Hughes dit toernooi wist te winnen. Gooit hier, de dubbel 10 komt op 1-1. Het is echt nog een beetje aftasten in deze partij. Ja, de wedstrijden zijn niet zo heel lang, best of nine legs, terwijl we hier Jim Williams in het gezicht kijken. Williams die later op de dag, later op de avond, speelt tegen Geert de Vos. Hughes hier met een 180, daarmee zet hij zich eventjes voorbij Labanauskas. En dan moet een volgende goede score hem nog iets verder helpen. Nou, het is niet de enige grote finale die Hughes speelde hier in Egmond aan Zee. In hetzelfde jaar won hij de World Masters ook, terwijl hij meteen maar de tweede 180 erachteraan mikt. Hughes goed onderweg. Labanauskas in de problemen in zijn eigen leg. De flights in de kleuren van de vlag van Litouwen. Hughes naar tops. 11 darter. Dan staat hij 2-1 voor. 12 darts staat hij ook 2-1 voor. Hij staat 2-1 voor. Keurig gedaan door Jamie Hughes. Kijk, 103 gemiddeld. Dat ziet er prettig uit. Labanauskas blijft wat achter op 81. En Hughes heeft de triple echt gevonden inmiddels hoor. Doet er nog een 140 bij. Ja, het hoogste gemiddelde tot nu toe dit toernooi staat op naam van Glenn Durant. 102 en een beetje. Is daarmee ook de enige speler die boven de 100 gemiddeld heeft gegooid. Belg Batens op plek 2 en Geert de Vos op plek 3. De Belgen doen het goed. Ja, Labanauskas heeft wel vaker laten zien op de grote toernooien dit jaar dat hij echt wel in staat is om 85. Grote partijen te winnen. Hij is een van de laatste spelers die op een groot televisietoernooi, in ieder geval van de BDO, is te winnen van Glenn Durant. Dat deed hij op de BDO World Trophy in mei. Dario Juliqua, 170. 170 voor de Litouwer. Afkomstig uit Garliava, Kaunas in Litouwen. Hughes
begint met een enkele bol, dan triple 15 voor dubbel 10. En die gooit hij net aan de binnenkant. En dan had hij net de break te pakken, Jamie Hughes. Is dit Labanauskas om weer terug te breken? 20 dubbel 16. Hij krijgt er één pijl voor. En één pijl is deze keer niet genoeg. Jamie Hughes pakt de 3-1 voorsprong. En verzilvert dus zijn break. Dat betekent dat de druk bij deze man ligt. Hij moet nu zijn eigen leg houden. Ja, Labanauskas dit jaar 4 rankingtitels gewonnen. 120. Je zou bijna zeggen, uiteraard het Open Litouwen. Die won die. Hij won het Hall Open in Venray. Het Open Denemarken schreef hij op zijn naam. 78. En hij won ook nog het Adificator Open. Dat wordt dan weer gespeeld in Zweden. Voelt er dus met name goed in de Noord-Europese landen. Maar ook in Nederland dus. Hij was in 2014 een verliezend finalist op het EK. Hij kan dus wel wat, deze Lucky D, Darius Labanauskas. Nou, Jamie Hughes in 2016 één titel gewonnen. Niet de grootste van alle titels. De Romanian Classic, die werd gespeeld in januari van dit jaar. Dus dat is ook al wel even geleden dat Hughes wat wist te winnen. Dan zou je kunnen vermoeden dat hij misschien dus niet in absolute topvorm is. Nou, gisteren tegen Kleermaker kwam hij 3-1 achter. Had 4-1 achter kunnen komen, dat gebeurde niet. En vanaf dat moment speelde hij uitstekend, deze Jamie Hughes. Labanauskas krijgt 6 darts de tijd om zijn eigen leg te houden. 98. En dan zijn die eerste 3 pijlen al prima geweest. Want hij laat dubbel 16 over. Hughes gaat de druk wel opvoeren. 128. Dit appeltje moet Labanauskas toch kunnen schillen. Klein stukje naar binnen toe. Dat is iets te ver. Nu naar dubbel 8. Nu komt de druk er wel op te staan. Want hij mag niet missen immers. En hij mist wel, ja, Darius Labanauskas, normaal gesproken best wel sterk op zijn finishes. Mist hij hier 3, geeft Hughes de kans om 4-1 voor te komen. Ja. Nog eentje over. Labanauskas kijkt naar boven, kijkt eigenlijk niet en hoort dan dat Hughes toch heeft gemist. Wordt dit zo'n kantelpunt in de wedstrijd als Darius Labanauskas de dubbel 8 gooit en terugkomt naar 3-2. En voorlopig lijkt Hughes er bijna last van te hebben, want dit is weer een prima beurt. Het gemiddelde nog altijd in het voordeel van Hughes. Een puntje of 10 zit daar zeker tussen. Het verspringt zo af en toe en Labanauskas. Ja, die moet toch beter kunnen dan 83,5. Six,
87. Moeizaam weer. Ook in deze leg voor Labanauskas. Die toch echt een beetje te weinig trippels gooit. Zoekt zijn plekje weer op. Nu heeft hij de triple 20 met zijn eerste pijl te pakken. Ja, dan vindt hij er geen tweede triple bij. Dan is het eigenlijk ook allemaal weer een beetje voor niks geweest. Ik zei het al, Labanauskas maakte zijn debuut vorig jaar op dit toernooi. Toen won hij van Ross Montgomery. Maar verloor vervolgens van Daryl Fitton. Toen zat zijn avontuur er toch op. Jimmy Unicorn 40. News en tops. Ja, Hughes komt op 4-2. Slaat toch wel zijn slag hier. Labanauskas weet waar hij aan toe is. Moet alle drie de legs vanaf nu winnen. Het goede nieuws voor hem is dat hij twee van die drie legs mag beginnen. Ja, Labanauskas is de nummer 1 op de WDF wereldranglijst. En de nummer 2 van die wereldranglijst is Jamie Hughes. Ja, voor de mensen die niet zo heel vaak darts kijken, er zijn nogal wat wereldranglijsten zo her en der. Het heeft allemaal te maken met welke toernooien zich aanmelden voor bepaalde rankings. Zo heb je dus de lijst van de Werelddarts Federatie. Daar vallen heel veel toernooien onder. Daarvan selecteert de Britse dartsorganisatie er weer een aantal, de BDO. Dat is de BDO wereldranglijst. Daar wordt bijvoorbeeld plaatsing voor de Lakeside, voor het WK, aangehangen. Plaatsing ook bijvoorbeeld voor de UEFA World Masters. En dan heb je ook nog organisaties zoals de Finder Darts Masters. En die selecteren dan ook weer een aantal toernooien die zij voor hun ranglijst laten meten. En zo kunnen die rankings nogal eens uit elkaar lopen. Labanauskas gooit 93 niet uit. Betekent dat Hughes 106 voor de wedstrijd heeft. Nu nog 86. En dat gooit hij deze beurt niet uit. Labanauskas leeft dus nog. Maar het moet wel een keer gebeuren. Dubbel 16. Even neemt hij zijn tijd, stapt even terug. Oh, die zit er wel een stukje vandaan. Dubbel 8, Labanauskas, hij gooit hem niet. Normaal gesproken zijn sterke punt, maar hij kan er vandaag geen gebruik van maken. En dus Jamie Hughes voor de wedstrijd via dubbel 16 en een plek in de kwartfinale. Hij pakt hem met zijn eerste pijl. En dat betekent dat we de eerste geplaatste speler kwijt zijn. Misschien niet de grootste verrassing, maar toch Jamie Hughes in de kwartfinale. Darius Labanauskas ligt eruit. Jamie Hughes, de eerste kwartfinalist, is bekend. En ondanks het feit dat hij wint van een geplaatste speler, wat dan verrassend mag zijn, is dit ook weer niet verrassend. Nee, niet echt. Ik had het toevallig net over met Jamie Farmer.